De boeren zitten bijna naar aanleiding van het rapport over het donkzielen-ongeluk in Makkinge verleden jaar. Ze willen bijpraten over de resultaten van het onderzoek en zoek ik naar de reconstructie. Ook de veehouder gaat onbeschermd naar beneden. Aangekomen op de bodem van de silo legt de veehouder de hoofden van de andere 3 mannen met het gezicht omhoog. De hovenier begint ook in de silo af te dalen, maar de veehouder zegt hem dat het niet veilig is en stuurt hem terug. Het is een signaal naar alle boeren. We moeten dus bewust zijn van het feit dus dat wij met dong werken en die dong die wordt in wezen verkeerd behandeld. Ja, ik doe het zelf ook. Ik zeg heel maar wezen, maar deze jongen moet de boeren in wezen nog denken zetten van wij moeten door met de stroom omgaan. Vroeger hebben we wel het een en het ander geleerd, maar met de nieuwe technieken. Het zit in landbouw, ja, het moet al je groter en milieuvriendelijker. Daar missen we het onderzoek bij. Wat veilig is en wat ik wel wat ken. Nevens de onderzoeksrieën is bewustwording een wichtige stap om ongelukken bij dong in de toekomst te voorkomen. Ik wil een dringend beroep dienen op de politiek. Een aanbeveling van de onderzoeksraad was het aanscherpen van bepaalde voorschriften. Dat zal denk ik wel gebeuren. Maar waar boeren vooral op doelen is het dat ze nu verplicht daken op de mestsilo's moeten doen en dat ze die er graag af willen hebben. En daar willen we graag het debat over in de Kamer aangaan. Voor de boeren die daar net wachtje willen, worden alternatieven presenteren. Zo broeken de boeren in Engeloon en Ierloon volslaan oren donkelders. Ik kunnen de gevaarlijke gassen mogelijk met melkzuurbacteriën bestreden worden. Die bacteriën die zorgen ervoor, dat is die gassen, dat is voor hun eten en drinken. En die kunnen dat vastlezen in hun eigen lichaamseiwit. En dat is fermentatie, dat is eigenlijk ook wat je mijn kuilbul doet. Alternatieven, liekens mij de melkzuurbacteriën, binnen al een skof bekend. Het probleem is wel dat ze extra yield kosten of dat de bedrijfsviering verhoorden worden moet.